Mijn vader zit altijd de Nanne-Weertocht. Die moet je doen. Hij is 81. Die moet je doen. Je moet die Nanne-Weertocht. En hij zit maar. En mijn dochter van 16. Je moet die Nanne-Weer doen. Nou, en dan krijg je een medaille. En bij 5 en bij 10. En hij deed dan altijd 60. Dus ja, ik vind het symbolisch ook. Ik moet die Nanne-Weertocht doen. Je kan heel gauw je rijden. Na een paar dagen is, dan is het hier al zwart van de meesten. Het is net zo diep. Het is net zo diep, nee. En ja, op een of andere manier trekt het de meesten zo, omdat je dus heel vlug, dat we nergens rijden meer kan, ben je op Noorderweide al bezig. Het is een heel compact iets, met een mooie bosraam eromheen. Zeer gezellig altijd. Het mooie rijveld, dus dat loopt de meesten wel. De uiterste afstand is 10 kilometer. Nou, dat is voor Ben hartstikke mooi te rijden natuurlijk. Nou, en alles, je kan eventueel per rondjes meer van. En vandaar dat het een mooie gezinstocht is. De ierzielers hebben dit jaar nog net zien en het hier een beetje te krijgen, omdat we in het begin van het, toen het eerst leidt, er zit een hoop wakken in. En het is pas sinds eigenlijk van de laatste 4, 6 dagen dat het eerst dikke nog is. Ze kunnen wel sneller eerst zeilen, maar ik weet net waar ze bedaard zijn hoor, ik ben hier altijd. Hier is goed van goede kwaliteit. Riet lekker. Wie de kaart dreig? Nee, helemaal niet. Want er is nog meer in de provincie. Volle meer, maar het is weer dichterbij.